8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hier staat hij dan, meneer Hoogheid, Prins Carlo de Eerste! Oké, welkom allemaal. We zitten hier in het paleis van Prins Carlo en prinses Kim. En we gaan eens echt kennis met ze maken. Dus ja, goeiedag. Goeiedag, goedenavond. Goedenavond. Dag, Nou, vertel eens, wie zien jullie eigenlijk precies? Ja, wie zien wij? Twee rasechte Gennepse carnavalisten, dat zien wij. dat zijn wij. Oké, en kunnen we eens iets meer vertellen, vooral achtergrond, waar komt er eigenlijk precies vanaf? Geboren in Gennep en opgegroeid in het Gnapium. Oké. En een aantal jaren weg geweest, dat wel. Daartussenuit, uit Gennep. Maar inmiddels ook alweer 15 jaar terug in Gennep. Oké. En nooit meer weg. Oké. En wat doe je eigenlijk? We hadden wij een hele dag mee bezig, buiten het feit dat je nou prins ziet. Ja, met weinig andere dingen. Nee, ik werk bij Ekers. Ik ben verantwoordelijk voor de fleet sales binnen Ekers. Dat wil zeggen dat ik bij veel bedrijven binnenkom en probeer daar onze merken weg te zetten. De BMW's en de Minis. Oké. Dat is wat ik doe. Oké, dus als wij nog een goede wagen zoeken, Ja, dan mogen we bij jou zien. dan bellen maar. Dan bellen we. Ik ben, Nevno zit natuurlijk prinses Kim. Nou, Kim, wat is een beetje jouw achtergrond? Echt kennismeidje. Dochter van ex-prins Gerard van Duren. Nou, mijn opa is prins geweest. Oom Chris prins geweest. En mijn neef, maar wel bij de Colorado Kevers en zelfs in Ottersum. Maar toch een prinselijke familie, moet ik zeggen. Nou, dat kunnen we wel zeggen. Ja, toch? Een hele waslijst, hè? Alle hoogheden. En nou zitten we zelf in de En nou zelf prinses, ja. En nou eigenlijk dezelfde Heel vraag vereerd. als net aan de prins. Wat houden wij de hele dag mee bezig? Ik Buiten werk, het feit dat je het nou heel druk hebt natuurlijk. ik werk in het ziekenhuis, het Canisius ziekenhuis, als doktersassistente. En verder een hoop, wat hobby's, hè? Volleybal, zingen bij Genneps Gemixte, ook nog heel belangrijk. Ja. Binnen Flamingo's heb ik wat taken en hobby's, dus druk. Druk. Ja. Ja, druk bazinnetje. En nou druk, nou nog drukker. Druk. Nou gaat het nog iets drukker. Ja. Ja, zo is het. Ja, komt er nog wel ergens aan toe? Momenteel, nee, buiten de carnavalsactiviteiten niet. Nee. Weinig. Weinig. Ja. En jij, Prins Carlo, je hebt natuurlijk ook hobby's, hè? Ja, dat veel wel. Ook volley, alleen dan in Heijen. Met een mixteam, met de recreanten. Veel wandelen, dat kan ik nou weer, dus we kunnen weer lekker op pad. Ja. En dit jaar ook weer de Vierdaagse loop althans, dat is het doel. Voor de rest inderdaad nu vastlovend vieren. Ja. Oké, je doet allemaal een groepje, doe jullie altijd net, hè? Ja. Met een optocht? Ja. Carnavalsvereniging De Losbollen. De losbollen? Al jaren. Hoe staat jullie bekend, hè? Geen idee. Ik wel. Nou, dat kan ik wel vertellen. Iets van snippers, papieren iets met snippers. snippers, Ja. Heb ik gehoord, maar. Ja, nou, Heel ik veel. heb de tuin nog zien van vorig jaar. Ja. Maar goed, er hoort toch wel een beetje bij de vaste loop. Tuurlijk. Er moet een beetje rommel gemaakt worden. Maar goed, ik was eigenlijk nieuwsgierig. Kun je eens iets vertellen van eigenlijk vanaf het moment dat je eigenlijk gevraagd wordt als prins en natuurlijk ook van Kim als prinses. Hoe gaat dat? Ja, een rollercoaster. Het is vanaf het moment dat Marco belde, de voorzitter, en we het er samen over hadden. En ik nog tegen Marco zei van, ik zal het er thuis over hebben, maar ik denk dat ik het antwoord al weet. Is het een aantal maanden liegen en bedriegen. Maar wel ook heel leuk. Hè? Je hebt samen een geheim en tot aan het moment van het Prinsenbal bewaar je dat geheim samen. Ja. En dat is heel apart, dat kun je niet voorstellen. Ja. We kijken natuurlijk heel veel naar de buitenkant van de carnaval. We staan best wel ver vanaf. Aan de zijkant. Ja, en nu zit je er middenin. Dat is echt heel bijzonder. Oké.
En vooral Kim, ja, groot geheim hoor ik net. Ja, Maar, was hoe, leuk. Ja, Ja. maar hoe gaat dat? Had dat tegen jouw vader, ex-prins geraakt? Ja. Nee, er werd natuurlijk veel geraden wel en er worden wel wat dingetjes genoemd. En dan kwamen ze alweer naar ons toe van, zie jullie nooit gevraagd? Nee, ja, helaas, nee. Nee, het was mooi geweest, maar nee, ik denk dat wij te oud zijn. Ja. Maar ja, uiteindelijk is het natuurlijk veel een verrassing en ja, op de dag zelf inderdaad wel de ouders verteld. Ja. Ja, super enthousiast. Ja. Echt, en emotioneel zelfs. Ja, Ja. zo mooi. Ja. Zo Ja, mooi. Ja. Heel speciaal. Heel apart, hè? Ja. Heel apart. Nou, vertel eens, want dan uiteindelijk breekt hij een dag aan dat het Prinsenbal is. Ja. En hoe verloopt zo'n dag? Daar zie ik eigenlijk ook wel nieuwsgierig naar. Ik weet de eigen ervaring, Ja. dat wel. Ja, Ja. Maar, maar hoe, je kunt misschien vertellen aan mensen die nou zitten kijken, Ja. hoe gaat dat? Hoe voel je Nou, het? Wat doe je dan? Volgens mij hebben wij heel vaak die dag tegen elkaar gezegd van, nog een paar uurtjes, dan is het zover. Ja. En Ja. dan, ja, hoe zou dat zijn en hoe zou de zaal erop reageren? Hoe verloopt het allemaal? Kijk, voor mij is het ook allemaal nieuw, uiteraard. Dus ja, met wie kom je beneden te zitten? Hè? Dat was ook nog een verrassing. Ja, hoe verloopt zo'n dag? Ja, heel langzaam. Nou, ik vond het heel Nou, ik vond het langzaam. snel gaan. Ja, ik vond Oké. Ja, Ik denk, ook door de ouders en nog het was niet, het nog niet, telde niet. heel snel af. Maar dan gaat het dus inderdaad, wat je zegt, dan gaat er op een gegeven moment, er is van tevoren afgesproken, dat jij op een bepaald moment je moet gaan melden ergens. Ja, En dan moet je dus inderdaad naar beneden bij Ja. Florence en dan. ik kon niet weg. Jullie zo vast. Nee, maar we stonden met die groep bij elkaar. En Marco kwam eraan, gewoon nou naar beneden. Ja. Tot 2 keer toe. Ik denk, ja, op het begin gaan we gewoon. En ik zie wel, dus hup, weg. En dan gaat de trap af naar beneden en dan staat hij daar te wachten. En dan loopt hij samen naar het clubhuis. Nou ja, daar zitten er 2, hè, Niels en Frans de Jong. Ja, en dan zitten die elkaar aan te kijken en wij kijken elkaar aan. Ja, en ik weet dat ik me mag gaan omkleden straks. En die 2 hadden zoiets van, en nu, wat gebeurt er? Ja, dat moment is heel speciaal. Dat je daar met het bestuur zit en dat je spel speelt. En ja, dat uiteindelijk mijn foto uitgepakt wordt en ik dan me gaan omkleden. Ja, dan stijgt de spanning wel, ja. Ja. En vooral, Kim, hoe is dat dan vooral? Want ja, dat weet misschien niet iedereen, maar een paar jaar geleden hebben we jou ook eigenlijk als eerste dame dat ooit bedacht van, goh, het is ook wel leuk om er eens een keer een dame bij te hebben. En toen hebben we jou gevraagd, wil je ook daar, en toen was het naar boven. Ja, meer naar boven. Ja. En erbij te gaan zitten, dus je hebt wel een beetje een idee wat er gebeurt, zeg maar. Ja. Maar dan sta ik in die zaal en je ziet hem gaan misschien wel, en dan? Ja. Zenuwachtig. Ja? Steeds meer, ja. Oké. Ja. Dus, dus begon de groep om mij heen begon zich steeds meer te bemoeien en steeds meer mij in de gaten te houden. Je bent niet gesminkt. Oh, en waarom niet? En we hadden een nieuw jasje. Oh, wat ziet er toch mooi uit? Ja. Ja, dus er werd heel veel gehint en gedaan. Ja. En uiteindelijk, toen begon het aftellen. En toen stond ook iedereen van mijn vrienden en vriendinnen stond onder mij heen. Zo van, die gaan we dadelijk meteen vastpakken als het zover is. Ja, het was echt grandioos. Ja. Ja, gezonde spanning en op dat moment ontlading en het was echt fantastisch. Ja. Ja. Ja, en Heel vooral leuk. natuurlijk, dan is er spel gespeeld, je ziet hem gekleed, Ja. je wordt achter de bühne opgeleid en dan ga ik in die legstraal staan Bizar. en dan Ja, bizar. zie ik de zaal verder en dan. Ja, nou ja, dan inderdaad, ontlading. Ja. Dan kun je eindelijk aan iedereen laten zien Ja. wat je al die mond geheim moet houden. Ja. Ja, dan kijk je die zaal in. Ja, ik kon de zaal inkijken, Ja. maar zij konden mij niet zien. Ja, en dan zie je alle volk staan en dan denk je nog heel even een paar keer goed ademhalen en zuchten en dan los. Ja. En dan is het gewoon los en gaan en dan maar kijken wat schip strandt. Ja. Nou, oké, en Fantastisch. we hadden een dolle avond, die hebben we allemaal meegemaakt en het was natuurlijk een groot feest. En ja, wat gebeurt er vervolgens? Want dan hadden de volgende dag hebben we open huis Ja. hier in het paleis. Het paleis is helemaal leeggelooien. Niet normaal. Het werd versierd, er gebeurt van alles. Maar maar daar gaat het niet eigenlijk over, wat gebeurt er nou eigenlijk met jullie? Hoe vatten jullie dit? Ja, hoe kunnen dat eigenlijk uitleggen aan mensen van wat er met jullie gebeurt op dat moment?
Nou, wat ik net al zei, je staat aan de zijlijn en nu zit je er middenin. En als je ziet wat dan de raad, hè, dus bombakkers, de raad zelf, wat die aanpakken, hoe dat loopt. Het is gewoon een geoliede machine. Als je ziet hoe dat gaat met versieren, met het leegruimen, met inruimen, met het aanleveren van spullen. En iedereen helpt, hè? Ook de vrouwen van de raad. Het is echt... je mag niks. Nou, daar kan ik al helemaal niet tegen. Dat ik niks mag. Eigenlijk zijn stoel mee naar buiten dragen. Nee, laat me staan. Je wordt op handen gedragen. Dat is bizar. Dat is niet uit te leggen als je niet meemaakt. Dat is echt ongelooflijk. Echt ongelooflijk. Bizar. Ja, en dan zien die dagen eigenlijk een beetje, die raken een beetje op de achtergrond. Dan moet het toch gewoon een keer aan het werk. Ja. Hoe is dat gegaan? Ja. Ik zit de helft van de tijd in Veenendaal of in Utrecht. En die hadden echt zoiets van, joh, Prins Carnaval. Waarom mij een cape om? Cape. En waarom mij een muts op de hoofd? Ja, weet je. Ik zei, laat maar. Ik zei, dat ga ik niet eens uitleggen. Maar de andere helft van de tijd zit ik in Maastricht en Heerlen. Okay. Ja, en daar snapten ze wel hoe dat werkt. Dus daar werd het echt super ontvangen. Die waren super enthousiast en fantastisch. Dat is Hebben ze ook bureau versierd? Of hoe moet ik dat zien? Nee. Vla besteld. Okay, ja. De Limburgse vla. En iedereen komt je feliciteren. En er liggen wat bombakkerskranten nu. Dus ze zijn allemaal aan het lezen. Dus nee, dat is fantastisch. Dat is echt fantastisch. Okay, ja. In Veenendaal snappen ze het niet, maar in het zuiden snappen ze het wel. Ja, okay, ja. En vooral Kim, dan komt gewoon de werk hier op het werk en dan? In Nijmegen snappen ze ook niks van. Nee. Maar ze stellen wat vragen. En je bent prinses, zagen we op Facebook. Ja, leuk, maar wat houdt dat in? Ja, dat kan ik niet uitleggen. Nee. Dat is een gevoel, dat is een belevenis. Ja, daar moet je gewoon in zitten, moet je meemaken. Daar moet je van houden, want anders is het niet uit te leggen. Dan snappen de mensen wel dat het iets speciaals is. Jawel, dat wel. Ja. Okay, dat zien ze wel. Jawel, dat wel. Okay. Dat zei ze bij ons ook wel, ja. En de mensen om jullie heen, jullie oude lui, kinderen, hoe reageren die? Ja. Mooi. Ja, mooi. Ook eens van een hele andere kant. Absoluut. Zeker onze puberdochters, Ja. Ja, dat was even schakelen, maar leuk, door. We gaan mee wat we kunnen en helemaal grandioos. En de ouders natuurlijk ook, ja super. Ouders, familie, vrienden. Ja. De buurt die gelijk het voortouw nam in het versieren van de hele buurt met vlaggen en slingers en toeters en bellen. Ja, iedereen, weet je, het is bizar. Ja, je wordt handen gedragen, ze leven allemaal mee, het is fantastisch. Ja, het is echt fantastisch. Ja. En dan, dan zien we alweer een tijdje verder. We hebben al wat recepties gehad van andere clubs. Begint het al te wennen, dit? Of? Nee, dat went nooit. Wennen, nee. Het is allemaal nieuw. Hè? Ook al heb je wat recepties gehad, maar het is allemaal weer nieuw. Ja. En je hoort natuurlijk ook links en rechts van de raadsleden die al een keer prins zijn geweest. Wat je daar kunt verwachten, wat je daar kunt verwachten. Dus je krijgt wel tips en tricks mee. Maar wennen, het is niet van joh, daar gaan we weer. Nee, het is elke keer van joh, ik heb er zin in. Ik ga kijken waar we aan beleven. Ik vind het superleuk. Ja. Oké. En voor jou, Kim, is dat ook... Het is heel speciaal. Iedere activiteit heeft weer zijn... hoe moet ik het zeggen? Het is gewoon grandioos. Dan heb je een ziekenbezoek, dat is heel speciaal. Ja. Het is ook heel bijzonder. Ook daar zie je dat het mensen raakt als je daar op bezoek komt. Dat ze geëmotioneerd zijn. We hebben de prinsenrijtrekken gedaan bij de Primera. Dat is ook leuk. We zijn met de kleurplaat bij de Jumbo het straatje geweest. We hebben sponsoren zijn we gaan bedanken. Ja, fantastisch. Het is echt... Het heeft allemaal iets. Het is zo leuk. Ja. Dus het is gewoon een hele speciale... Ja, je wordt geleefd, je leeft in een roes. Dus we hebben eigenlijk geen tijd om te werken. We willen eigenlijk gewoon door in die roes. Nou ja, we hebben nog een paar weken. Ja, dat klopt. Dat het in ieder geval echt als woensdag is. Ik zei straks al in het voorgesprek een beetje van, als woensdag had ik in ieder geval toen ik prins was ook wel zoiets van, nou gebeurt er nog echt wel van alles. Het is echt een jaar lang. Allemaal leuke dingen, allemaal positieve dingen natuurlijk.
Maar goed, dan had het nog, gaat vanaf nu eigenlijk nog een jaar te gaan eigenlijk. Dus een jaar lang is het genieten voor jullie, verwacht ik. Dat hoop ik wel, ja. Dus Daar gaan we wel vanuit, ja. Komt goed. Dat komt wel goed. Dus nou goed, en we hebben nog inderdaad nog wat activiteiten te gaan. Dus dan, we willen natuurlijk ook iedere keer in het middelpunt staan. Maar in het middelpunt staan, dat wil ik nog wel even weten. Ja. Wat vind je daar eigenlijk van? Ik ken Heel apart. Heel apart. Je ziet eigenlijk niet iemand die in het middelpunt staat. Nou, ik hoef niet zo nodig op de voorgrond, maar Ja. dit is... ja, je ontkomt er niet aan. Ja, of dat je nou wil of niet. Dat is heel simpel. geen keus. Ja, daar heb ik niet over nagedacht Ja, niet over natuurlijk. nagedacht. Nee. Ja, Ja, weet je hebt geen idee. Het is fantastisch, joh. Het is echt... Ja. met vrienden, familie. Ik zei straks, joh, weet je, ik loop vanmorgen een rondje gaan en dan kwam Sammy voorbij. Hey, hoogheid hier, hoogheid daar. Ja, weet je, daar kun je niet aan wennen. Ik vind het prima, laat me gaan. Ja. Ik vind het keihelijk. Ja. Voor jou, Kim, was je ziet wel iets meer gewend om af en toe eens een keer op toneel te staan. Ja, dat klopt. En in belangstelling te staan. Je gaat natuurlijk als presentator van de meerzitting. Ja. Dus je ziet wel iets gewend om in de picture te staan. Ja. En ik neem aan dat dit toch wel... Is het next level of... Ja, nee, toen, de eerste keer presenteren was ik wel heel zenuwachtig. En ook de eerste keer zingen met Ganus Gemixt natuurlijk. Maar toch went op een of andere manier. En het gaat steeds makkelijker. Ja. Maar dit is ook weer van een heel ander niveau weer. Anders, Dit is echt gewoon puur echt genieten en echt niet normaal. Ja, ik fantastisch. kan niet anders zeggen. Het is echt fantastisch. Dus met andere woorden, maar ik wil ook niet... ik wil het niet vervelend zien, maar we gaan in de toekomst wel ooit in de nije uitzoeken. Ja. Als we iemand vragen, zou het aanbevelen? Ja, zeker. Ja? Ja, 100%. 100%. Ja. Ja. Nee, absoluut. Ja. Nou, degene die het horen, misschien als ik het Ja. Ja. dat is toch wel een uniek iets. Niet iedereen wat dat is Nee. helemaal zo. Nee. Denk ik. Nee. Maar dus dat is wel een boodschap van zeg gewoon ja. Nee. Zonder Ja, 100%. Niet overtwijfelen, gewoon doen. Ja. Nee, ja, absoluut. Weet je, het is Ja. zo'n kans krijg je maar één keer. Ja. Die krijg je echt maar één keer. Weet je, en als je helemaal in die vaste lovert zit, hè, zoals wij ook elk jaar, en dan je krijgt die kans, dan moet je hem grijpen. Met twee handen. Ja, echt. Nou goed, dank jullie wel Ja. voor het mooie gesprek. Nou ja, Ook niks Graag dan. gedaan. Jullie beter hebben Ja, dat kennen. hoeft niet. Ja, wie weet. En als ze meer willen weten, kunnen ze jullie natuurlijk al aanschieten. Ja, tuurlijk, geen probleem. Ja, zeker. Nee, maar, We zijn overal te vinden met de carnaval. Ja. we zullen jullie nog heel druk tegenkomen. Ja. Dank jullie wel voor dit gesprek. Nou, Ja. goed, bedankt allemaal voor het kijken naar dit mooie gesprek met Prins Carlo en Prinses Kim. En we sluiten en gaan op altijd af met de woorden: het krult er. Mooi. Het krult er. Mooi. En ook hier in het paleis zal het altijd blijven krullen. Mooi.